Juster hier de zin het dreig en Joet hier de zin het werd dreig. Maar mensen, voor de komende dagen richting het weekend staat er vol meer zin op het programma. Maar het waar krijgt ik een even wat meer skraal karakter terug een oostenwind. Ik dat ken natuurlijk in deze tijd van het jaar. En het is nog altijd niet eerst, maar het is wel tiegerijstig waar. Hoewel er wat meer wind komt te staan, vooral in het kustgebied. Joen en vannacht. Ik denk dat we meest bewolkt waren. De opklaringen binnen Zuid en die komen haast net op vastgien. En verder is het zo dat de temperaturen liggen tussen de 10 en de 12 graden, de hegere temperaturen op de eiland. De wind is er haast net zwak of matig, die draait van noord naar oost, maar in het watergebied kan wel tijdelijk een vrij krachtige wind komen te staan. Dan terug naar morgen, een dag met op een nieuwe bewolking. Maar ik denk dat de zinnen morgen meer kans maakt. Vooral in het tweede pad van de dag. De meeste zinnen in de midden. Verder lijkt het te droog te blijven. En de temperaturen morgen 15, 16 graden. Ja, dat is het zo wat. En dan viel het ik wel wat skraal aan. Bij een zwak ontmatige wind uit het oosten. Maar die in het watergebied misschien wel eens even bij vlagen vrij krachtig werken. In de jontijd in de nacht kwam het aardig gauw. Richting 6 of zo'n graden. En dan zetten we op naar het fruitsog. Dan komen we een vreedzin met zinnen. Flink wat zinnen ik nog wat bewolking, temperatuur 15 graden. In het weekend beginnen de temperaturen omheen. 17 graden op sneeuw en zo'n 18 graden op sneeuw. Mooi een protte zinnen. Dan lijkt het haast nice, maar de temperaturen die binnen dan gewoon voor de tijd van het jaar. Maar het is dan wel genietje. We moeten morgen maar weer even in het eerste waarschuwen.